Yes mensen, welkom weer bij Tour de Tietema. We zijn inmiddels aangekomen bij de nationale kampioenschappen. En voor een Nederlands team met een Belgisch tintje hebben we toch wel redelijk wat kampioenschappen te gaan. We hebben wat één Noor, een paar Denen, iemand uit Groot-Brittannië. En we beginnen in België. We gaan ze op alfabetische volgorde af, dus een soort van willekeurig. Ja, bij de meeste maken we natuurlijk geen kans, onder andere in België. Je zag al, ik probeer gewoon met alle drie de Belgen aan te sluiten. Bomboy heeft helaas een blessure. Die kan er dus helaas niet bij zijn. Terwijl we hier Van Aert tegen de Leasing Sprint en Merlier. Alleen links komt daar Jasper Stuyven nog aan. En Wout van Aert pakt toch die nationale titels. In tweede inmiddels voor Jasper Stuyven. En een heleboel andere sprints. Terwijl Jordi Bouws 73 wordt. Ook Lander Loogs is weer terug na een blessure. Dus dat is ook goed om te zien dat hij weer terug in koers is. En de tijdrit is natuurlijk wel een spannende wedstrijd tussen Van Aert en Evenepoel. Van Aert is wel sneller op de tussenpunten dan Evenepoel. En ook hier op de finish is Van Aert sneller, 6 seconden. En Abraham Stokman die wordt 53ste nogmaals. In België maakt hem niet heel veel kans. Daarentegen in Tsjechië is het wel wat interessanter, want daar is een kleiner peloton. En kun je misschien met een kopgroep wat verder komen. Hier een kopgroep met 9 man, waarin we met Adam Tupelik en Thomas Kopecky allebei mee zijn gesprongen. En dan probeert Jan Hirten te controleren voor Czerny. Maar het is een te klein peloton. De controle is niet groot. En daarom gaan we sprinten voor de overwinning met Kopecky en Tupelik. Kopecky doet de lead-out voor Tupelik. En die pakt hier de eerste zege van het seizoen. En meteen ook een nationale titel. Op een peloton van 50 man is dat misschien niet heel bijzonder. Maar toch, het is een overwinning. En we mogen natuurlijk het hele jaar die Tsjechische trui dragen met Adam Tupelik. Dus moeten we ook zorgen dat we zijn contract gaan verlengen. Czerny, die wint de tijdrit. Ik had misschien verwacht dat Kopecky wel een top 10 kon rijden. Maar dat zat er helaas niet in. We gaan zoals gezegd ook naar de transfers. Tupelik moeten we dus gaan verlengen. En ook een aantal andere renners gaan we verlengen. En dan in de volgende aflevering gaan we ook nieuwe renners aantrekken. En dan gaan jullie zien hoe de selectie er volgend jaar uit komt te zien. En dat wil je natuurlijk niet missen. Zijn we inmiddels aangekomen in Denemarken, hebben we 3 man aan de start. Ja, moeten we het ook weer hebben van de aanval, want je weet Pedersen en Co. en ook UnoX. Die gaan natuurlijk voor de overwinning samen met Asgreen en ook Vingegaard zien we daar. Helaas konden we niet met een kopgroepje vooruit blijven, dus het is Mats Pedersen die de sprint wint van Magnus Kort en Asgreen Vingegaard en Alexander Kamp van Tudor. En we worden uiteindelijk, helaas geen top 10 voor ons. Vingegaard wint dan vervolgens de tijdrit voor Asgreen en Pedersen. Ook hier geen interessante klassering voor onze Stokbro op meer dan 10 minuten. Grote verschillen in die tijdritten. Gaan we door naar Frankrijk, waar het ook heel lastig wordt. Probeerde ik ook mee in de kopgroep te zetten, maar dat lukte helaas niet. Dus gaan we maar proberen vanuit het peloton een goede klassering te rijden. Maar zoals gezegd wordt dat ook wel lastig. Wat parcours betreft zat het wel mee, want het is natuurlijk 2 van de 3 Fransen zijn een klimmerstype, maar kon het niet waarmaken. Hoewel Huyet hier wel op de finishfoto staat samen met Alaphilippe. Maar helaas liep hij wel een ronde achter, of misschien zelfs 2 of 3 rondes. We worden het uiteindelijk 52e, 56e met onze 2 klimmende Fransen. De tijdrit die gaat naar Cavagna vlak voor Armirail. Op een heuvelachtig tijdritparcours worden we zelf uiteindelijk 87e. En gaan we door naar Groot-Brittannië, waar het misschien ook wel interessant is om mee in de kopgroep te zitten. Want de controle gaat hier vooral bij Ineos liggen. Maar verder zijn er misschien wat continentale ploegen die belang hebben. Maar ik denk dat hier toch wel wat aardig valt. Maar helaas kunnen we niet mee zitten in de kopgroep. Wie wel mee zat was Owain Doel. Die gaat hier zijn sprint winnen van een of andere continentale renner. En proberen met Kevin nog wel een goede sprint te rijden. Maar worden uiteindelijk 16e. En de tijdrit is niet geheel verrassend voor Tarling, die wel 4 seconden voor Gegenhardt eindigt. Dus Gegenhardt wel een hele goede tijdrit gereden, eindigt ook voor Ethan Hayter. Maar het is dus Tarling die daar de nationale titel pakt. Gaan we naar mijn thuisland, Nederland. Owain Gelijn, die mee in de koproep zit. Ex-rijder van Visma, Leasebike Development Team. Waar we ook een heleboel rijders van zien. Visma Development Team en Visma zelf rijden hier ook. Dus die zijn met grote getalen aanwezig, die gele shirts. Proberen wij nog met Budding en Hartijs de Vries en ook nog Johannink mee in de avond te gaan. Maar uiteindelijk gaat het een sprint worden tussen Marijn van den Berg Kooi. Maar het is Tim van Dijken die al ontsnapt was. Goede klassering van Budding, wel 8e plek voor hem. Maar het is Tim van Dijken die net het peloton voor kan blijven voor dat sprintende peloton.
En verschoten we zelfs ploegmaat Olaf Kooi. En betekent dat Tim van Dijken ook de nationale drie kleuren het rood en blauw mag dragen. De tijdrit is een strijd bij Lidl Trek, Daan Holen en Mollema. Het is uiteindelijk Mollema die de snelste is. En een 44 plek voor Hartijs Vries is niet om over naar huis te schrijven. Dan gaan we naar Noorwegen, waar uiteindelijk toch één grote ploeg is. En dat is Uno-X, de grote favoriet. Gaan we mee met Christoffersen in de kopgroep. Ja, nogmaals de enige manier om daar te winnen. Kunnen we wel aanblijven in het peloton? Wordt Christoffersen uiteindelijk vierde. Maar het is Christoff die de sprint wint voor Boris van Hagen. En ploegmaat weer een skuld. En zoals gezegd, Christoffersen een vierde plek. Dat is echt een uitstekend resultaat. En ik denk ook dat we daar wel tevreden over mogen zijn. En een goede afsluiting van de nationale kampioenschap. Toch wel één nationale titel. Daar was ik wel heel blij mee. Daar had ik ook wel op ingezet. Vooral in die van Tsjechië dus. Omdat het daar relatief makkelijk was om te winnen. En dan nog een vierde plek van Christoffersen erachteraan. Wat ook niet geheel onverdienstelijk is. En dan gaan we door naar de transfers. Ja, we zitten nog in de dossiers openen. En we gaan hier een paar dossiers openen van onder andere iemand uit de Academy. En dat is Bart Hordijk. Volgens mij is hij wel gegenereerd door het spel. Maar die heeft een goede potentie. En ook Stokbro gaan we verlengen. En zoals gezegd, Arnhem Tupelik gaan we ook het dossier opnieuw openen. Om zijn belang bij de club te vergroten. Zodat zij samen met Stokbro dus een groot belang hebben om bij de ploeg te blijven eigenlijk. En je zag ook al geen nieuwe namen bij de transfers. Dus we gaan waarschijnlijk dat hele dossier proberen aan te trekken. Maar het gaat wel een lastig verhaal worden. Want er zijn natuurlijk ook andere ploegen op de loer. En misschien zijn de prestaties van mijn renners, van Stokbro en van Adam Tupelik ook niet geheel van de radar gebleven. Volgende wedstrijd dan. Ronde van Wallonië. Zag al Niels mee in de kopgroep. Won de sprint heel makkelijk van zijn mede compagnon Ganeman in de kopgroep. En ook de bergsprints die zijn voor hem. Valt het peloton een beetje stil na de tussensprint. Derde tussensprint kon Nielsen net niet vooruit blijven. En zoals gebruikelijk valt het peloton redelijk stil. En probeer ik mijn hart tijdens de Vries nog te demareren. Maar helaas, dan wordt het peloton wakker. Onder andere Lotto Destiny voor De Lee, die hier de etappe gaat winnen. Arnaud De Lee zijn eerste etappe dus in deze ronde van Wallonië. En er zijn er meer op zijn lijf geschreven. Dus die gaan we zeker nog wel vaker zien. Met Stokbro sprinten we wel mee, maar een 18e plek is het hoogst haalbare in deze sprint. En dan zien we hier al in de bolletrui Sebastian Nielsen. De derde bolletrui die we inmiddels kunnen gaan winnen. Voor de tweede bergsprint wordt het kopgroepje al opgeslokt door Bahrein, Victorious, Cameron Scott, Vistar op kop. Dan zien we wel een nieuwe aanval van onder andere Mikel Landa, die wel goed in vorm is ook. Die hier zijn goede vorm ook wil tonen. Mijn koproep. Strong gaat dan de sprint te vroeg aan op deze toch wel heuvelachtige sprint. Alaphilippe is daar natuurlijk heel sterk en die is ook Frans kampioen geworden. En heeft dus ook uitstekende vorm. Wint daar een sprintje voor Maxime van Geelscheen. Adelie dit keer voor die ploeg. Quinten Hermans wordt dan nog derde. En geen topklassering voor Tour de Tietema, maar Sander Looks gaat wel naar de 14e plek in het algemeen klassement. En daarnaast hebben we de groene trui veroverd met Sebastian Nielsen. Dus weer een geheel andere look voor hem, helemaal in het groen. Gaat op weg naar de kopgroep samen met toch wel een hele verrassende naam, Arnaud De Lee in de witte trui. Die gaat misschien wel voor de tussensprints of een etappe-overwinning misschien. Ik weet niet precies wat zijn doel is om mee te gaan. Maar Sebastian Nielsen heeft wel wat energie verloren. Gaat hier bij de tweede tussensprint wel winnen. En Arnoldie wordt daar slechts derde of vierde zelfs. Dus voor hem verloopt het nog niet heel erg goed als hij echt voor die tussensprint is gegaan. Dan een breukje in het peloton, 5 kilometer voor de finish. Waardoor eigenlijk heel Tour de Tietema achterop raakte. Zien we hier Alaphilippe sprint tegen de twee van Visma Leasebike. Waarvan Laporte het beste is. En Laporte gaat deze etappe winnen voor landgenoot Alaphilippe. En Mick van Dijk is het dan, de broer van de onlangs Nederlands kampioen geworden. Tim van Dijken, die wordt daar derde. En Alaphilippe neemt ook de leiderstrui over. Zien we Martijn Budding terugzakken naar een 21e plek. En ook Lander Looks verliest daar veel tijd door die split. Dus in het peloton. Nielsen die hier ook weer geen bergsprint kan winnen. Dus dat is ook weer minder. Had al genoeg energie verspild voor zijn aanval. Ik probeerde ook solo naar die eerste bergsprint te gaan. Maar dat was toch wel een inschattingsfout geweest. Dan zien we de eerste aanvallen van de topfavorieten op 13 kilometer van de finish. En ook hier 6 kilometer van de finish proberen met Sander Looks weg te komen. Dat lukt niet, maar wie het wel lukt is Michael Gogol. En het is De Lee die hier tweede wordt. Geen tweede etappe overwinning voor hem dus. En Martijn
wordt uiteindelijk derde. Alaphilippe wordt zesde en behoudt daarmee zijn leiderstrui. Google die schiet wel naar de derde plek. En ook Landelooks die weer terug is in de top 25, staat daar 25e dus. In de general classification, wat ook weer punten oplevert voor het UCI-klassement, wat ook weer belangrijk is voor het einde van het seizoen. Want ook daar moeten we rekening houden in de transferperiode, dat we wel renners aantrekken die genoeg punten hebben vergaard om pro-continentaal te blijven. Goed, gaan we naar de finish van deze etappe. Is het Tiesj Benoot, die we eigenlijk nog niet hebben gezien. Wint etappe 5, tevens de laatste etappe. En het is Maxime Vergils die tweede wordt. Ja, toch weer een tweede plek voor Lotto Destiny. Is al een keer eerder tweede geworden. En ook Annelie een keer tweede geworden. Maar die hebben wel hun etappe-overwinning binnen. Ja, Landelooks uiteindelijk een uitstekende 19e plek. Sebastian Nielsen zakt wel in een puntenklassement naar een 7e plek. Maar heeft die bergtrui wel gewonnen. Wat heel netjes is. Jonge klassement gaat naar Maxime Vergils. En dan gaan we nu kijken wat voor transfers we kunnen melden op 1 augustus. Ja, yes, zijn we aangekomen op 2 augustus. Is het inmiddels de transferperiode is geopend. De lijst is nog leeg, dus er zijn nog geen transfers gemaakt. Maar er gaat wel verandering in komen. In ieder geval in de contractverlengingen. Want mijn plan is nu om een aantal contracten te gaan verlengen. Te beginnen met Andrea Stokbro. Die wil ik wel gaan verlengen voor 5 punten. Dat is wel een investering die ik wil doen. Moeten we even kijken hoeveel we hem gaan bieden. Ik denk dat hij met 3000 wel akkoord gaat. Laten we maar gewoon voor 3 jaar doen en kopman maken. Die rol maakt volgens mij niet zo heel veel uit. Even kijken, volgens mij zijn onderhandelingen bezig. Ik weet niet of hij nou akkoord is gegaan met dit voorstel. Volgens mij niet. Volgens mij moet ik nog iets meer bieden. Ja, inderdaad. En hij gaat akkoord. En dan krijgen we als toets ook een mail dat hij wil tekenen. Dus kunnen we hem meteen bevestigen. Ja, zo te zien heb ik dit nog niet eerder gedaan op dit spel. Gaan we meteen verder naar de volgende. En dat is, even kijken, Adam Tupelik. Die gaan we natuurlijk na zijn nationale titel ook verlengen. Kost maar 4 punten, dus dat is ook wel de moeite waard. Belang is niet heel hoog. Dus misschien moeten we hier ook maar wat meer voor gaan bieden. Die gaat wel meteen akkoord met 3000. Dus hem kunnen we ook gaan verlengen. En als laatste voor deze video wil ik nog iemand uit de opleidingsploeg, zoals gezegd, die Bart Hoordijk, die heeft potentie en die heeft ook al wat goede resultaten gereden in 2024. Volgens mij heeft hij ergens een jongerentrui gereden. Ja, sowieso de Giro d'Italia onder jongeren is hij derde geworden. En als het goed is, had hij ergens ook een jongerentrui. Ja, in de Tour de Taiwan had ik ook gezien dat hij de jongerentrui had gewonnen. Dus die wil ik zeker aantrekken voor volgend seizoen. Dus daar gaan we ook contact mee opnemen. Kost 2 punten. Maar zoals gezegd, de potentie is groot. Ik wil het wel proberen met 2500. Maar dan zal hij waarschijnlijk niet meer akkoord gaan. Inderdaad, minimaal 2 jaar. Dat is ook wel prima. Goed, met 3000 gaat hij wel akkoord. Dus ook hem kunnen we bevestigen. En daarmee sluiten we deze video af. De volgende keer gaan wij het team compleet maken. Gaan we het hele team samenstellen. En dan gaan we ook transfers zien van de overige renners van andere ploegen. Ik hoop jullie dan weer te zien. Tot de volgende keer.